Oh.
Burgemeester, fijn dat u de moeite hebt genomen om het strafbeest hier op Zarendijk mee te maken. En u krijgt straks het woord van mij. Dit jaar 48 inschrijvingen, er zijn er een paar aantallen, er zijn er 46. Nou, dat is voor ons burgemeester een mooi aantal. Ja, dames en heren, een stroom kan alleen maar lukken als er ook geschikte randvoorwaarden zijn. En die randvoorwaarden zijn natuurlijk eerst deelnemen. Een lentestraal, en dat is in wezen ook een beetje de achtergrond van straal. We gaan ons maar niet verdiepen in de historie van honderden jaren geleden, wat er toen allemaal gebeurde. Tegenwoordig is het gewoon een gezellig feestje. Is het een stukje traditie in stand houden, een stukje folklore. We zijn hier in Schaarendieken al vele jaren. En ik zou u er ook graag een donderend applaus willen vragen voor deze dol enthousiaste mensen. We hebben de moed gehad om met de voeten door het water te gaan, terwijl de ruiters lekker hoog en droog bleven zitten. Maar het is een prachtige combinatie. Ik ben ook heel blij dat ik nu hier in Schaarendijken heel veel traditionele riers zie, met die prachtige witte broeken, met de zwarte jasjes. Ik zie er zelfs ongezadeld zitten, zoals het eigenlijk ook officieel hoort. En ik zie fantastisch veel mooi versierde paarden.
Thank you.
Klaas Hansen. Thank you.